Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. En ik ben Hendrien van Walbeek. We hebben vanavond een bijzondere gast aan tafel. Welkom, Gemma. Wie is Gemma? Dankjewel. Allereerst dankjewel dat ik hier mag zijn. En ik ben van oorsprong een Limburgse die nog maar heel kort in Zeeuws-Vlaanderen gekomen is. Ik heb bijna 50 jaar in Brabant gewoond. Heb daar ook gewerkt en allerlei activiteiten gedaan. En ik kwam tot de ontdekking dat ik wist al dat ik heel erg van de zee hield. Maar ik kwam tot de ontdekking dat ik het heel fijn zou vinden om hier ook te wonen. Om echt ook bij de zee aan de kust. Echt dicht bij de zee? Echt, ja. Dus sinds kort ben ik inwoonster van Zeeuws-Vlaanderen. Welkom in Zeeuws-Vlaanderen. Dankjewel. Gemma, je zit hier met een speciaal aspect vanavond. Een passie voor je vak. Kunt je wat uitleggen wat jouw passie voor jouw vak is? Ja, ik heb in mijn leven een paar passies ontwikkeld voor dingen. En voor mij zijn het een beetje uit de hand gelopen hobby's. En de eerste uit de hand gelopen hobby, die staan hier op de tafel geëtaleerd. En dat is, ruim 20 jaar geleden is dat begonnen. Toen kwam ik weer met edelstenen in aanraking. En ik heb als kind ook edelstenen gespaard. Ik vind het gewoon heel fascinerend. Voor mij zijn dat schatten uit de aarde. Want het komt allemaal hier uit de aarde vandaan. En toen was er een kennis en die zei van... oh, wil jij misschien eens een keer een avond een lezing geven over edelstenen? En eigenlijk is het toen begonnen met me verder te verdiepen in de edelstenen van... ja, wat is het voor materie? Hoe komt het dat ze allemaal gevarieerd zijn? Maar dat kun je hier ook zien. Je ziet hier dat er eentje met een totaal andere structuur heeft dan deze, ook al zijn het drie bollen. Edelstenen zijn heel gevarieerd qua kleur, qua vorm, hoe ze zich vormen en dergelijke. En ik vond dat heel fascinerend en ik vind ze ook mooi. Ik vind eigenlijk is elke edelsteen op zich mooi. Je hebt lelijke exemplaren, maar dat heb je overal. Maar je hebt eigenlijk van alle edelstenen die er zijn, en er zijn er best wel veel. Ja. En kijk, oorspronkelijk zijn het zijn eigenlijk bijna allemaal mineralen. En de aarde bestaat uit mineralen, maar van die grote groep mineralen hebben ze er een paar, hebben de mensen gezegd, nou dat zijn wel hele speciale. En daar gaan... Dus noemen we ze edelstenen? Precies, daarom noemen we ze edelstenen. Ja. Mag ik je dan maar vragen, Gemma? Edelstenen hebben dus... heb ik gehoord, ook wel eens een bepaalde functie bij een bepaalde ziekte of wat. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, ik ga er zelf van uit dat alles wat er hier is, energie is. En wij mensen, dieren, planten, maar ook stenen. En elke mens heeft zijn eigen energie, elk dier heeft zijn eigen energie. En zo heeft ook elke edelsteen zijn eigen energie. En net zoals dat je merkt van, je komt iemand tegen, een andere persoon, en je zegt van, oh, dat vind ik geen prettige persoon. Dan ga je op die energie af. En je komt iemand tegen en zeg je, oh, die vind ik heel fijn. Nou, eigenlijk zou je kunnen zeggen, dat kun je bij edelstenen ook hebben, dat bepaalde edelstenen een uitstraling hebben die voor jou prettig zijn. En je kunt op meerdere manieren verklaren waarom edelstenen ook een helende werking kunnen hebben. Ja. En dat bedoelde jij veel meer, maar daar heeft het wel mee te maken dat de samenstelling en de kleur en dergelijke, die kunnen bepalen waar je edelstenen voor kunt gebruiken. Er staan er hier 3 op tafel. 3 verschillende. Voor mij, met mijn beperkte kennis, een paarse, een roze en een transparante. Ja. Dat heeft ook een speciale naam, hè? Welke 3 zijn het eigenlijk? Ja, de paarse is een amethyst. Okay. En de roze is een rozekwarts. Ja, dat zit in de naam, is niet zo moeilijk. Ja. En deze transparante is een bergkristal. En ik heb ze expres in een driehoek neergezet, want deze 3 stenen tezamen vormen de gouden driehoek. Okay. Als je deze bij elkaar zet in een driehoek, dan kunnen ze met elkaar een hele fijne energie
uitzenden. Ja. De amethyst is de edelsteen, die geeft juist wat rustgevend, voor met name op het hoofd. Bijvoorbeeld als je hoofdpijn hebt, zou dat een hele goede steen kunnen zijn. De roze kwarts heeft hele zachte energie, daar wordt van gezegd, dat is eigenlijk een hele liefdevolle energie. Ja. En de bergkristal staat voor zuivering. En als je die met elkaar in verbinding, kunnen zijn, dan kunnen ze in de ruimte waar ze staan, kunnen ze gewoon fijne energetische uitstraling hebben. Ja. Oké. Mooi. En zoiets kan je dan ook bij je dragen in een sieraad? Of, want ja, ik hoor ook je mensen van, goh, ik heb een steentje bij me, ik ben ziek, ik heb kanker. Hoe weet je dan welke steen het beste bij je past? Nou, je kunt, en dat kun je leren. Ik kan mensen leren dat ze zelf weten welke steen voor hun op dat moment een goede steen is. En hoe kan je dat dan leren? Ja, dat is door middel van een kinesiologische oefening. Okay. En ja, dat doe je dan gaan mensen staan en dergelijke. Ik weet niet of dat hier de bedoeling is om dat te doen. Ja, misschien Nou, ja. Maar je lichaam weet eigenlijk heel goed wat wel of niet goed voor je is. En als je dan de vraag hebt van, ik heb last van, nou zeg van hoofdpijn, welke steen is dat? En dan kun je kiezen en dan kun je voor jezelf, middels die oefening kun je gaan merken van, deze steen is op dit moment een goede steen. Sta je dan op één been of lig je dan? Nee, of... je staat gewoon te staan en je gaat ontspannen staan. En je houdt de steen bij je en je stelt een duidelijke vraag waar je ja en nee of nee op kunt antwoorden. Maar je moet wel heel zuiver zijn in de vraagstelling. En daar moet een ja of een nee op zijn. En eigenlijk net als met medicijnen. Niet alle medicijnen zijn voor iedereen voor dezelfde kwaal goed. En dat kun je voor edelstenen ook zeggen. Niet elke steen is voor alle personen voor een bepaalde kwaal goed. En dat kun je het beste uitzoeken. En ook kijken van, is de intensiteit. Kijk, als je 1 aspirine inneemt, dan werkt dat anders dan wanneer je er 5 inneemt. Dus als je een kleine steen hebt, is het anders dan wanneer je een grote steen. En wil je de steen zijn werking kunnen laten doen, dan is het fijn dat je de steen ook bij je hebt. Dat die in wisselwerking met jou kan gaan. En dat is eigenlijk het beste op huid. En kijk, als je hem in je nachtkastje laat liggen, ja, dan doet hij op afstand niks. Maar als je hem tot je neemt, dan kan die in wisselwerking gaan. Ja. En dat wil niet zeggen dat het meteen allemaal werkt, maar dat doet het met medicijnen ook niet. Nee, dat is waar. Maar dat uitzoeken van welke steen bij je past, help jij daar mensen ook bij? Is dat iets wat ik bedoel, ik denk niet ik kan het jou gewoon leren, heel simpel. Ja, nee, als ik een middag over edelstenen geef, dan leer ik dat mensen ook. Jij geeft daar inderdaad nog steeds lezingen? Ik ben pas nog hier gekomen, Snap ik, maar ik zou het heel leuk vinden om informatie over edelstenen te geven. Wat en leuk. Ook, hoe je het kunt gebruiken en hoe je dus ook kunt weten of je voor jou de juiste steen te pakken hebt. Is het waar dat je een edelsteen, als je die een paar dagen bij je gedragen hebt, dat je die moet spoelen of in het zonlicht moet leggen of om op te laden? Allereerst is het van belang als je een edelsteen dat die voor jou is, dat je zorgt dat die schoon is. Ja, dat die niet van iemand komt die hem al veel gedragen heeft. Als je reiki kunt geven, kun je met reiki schoonmaken. En anders kun je hem in water leggen en dan schoont hij. En afhankelijk van hoe de steen is, dit is een doorzichtige steen. Die kun je in het zonlicht leggen. Deze is wat transparant, die zou je in het maanlicht kunnen leggen. En als het een steen is, mag ik het pakken? Ja, tuurlijk. Ja? Ik ben er heel blij mee. Hier heb je een ander steentje. Nou, je kunt zien, hier komt helemaal geen licht doorheen. Nou, als je die echt schoon wil hebben, dan stop je die even in de aarde. Maar niet te dicht bij planten, want dan kan die de negatieve energie krijgen. Dus dat heel is mooi. niet Grappig. Ja. En als je hem draagt, dan kan het zijn dat hij verandert, omdat hij in wisselwerking met je gaat. En dan kan het zijn dat er barsten in komen of dat hij minder glans gaat krijgen. En dan kun je ook zien of hij gaat kapot. Dat heb ik ook van mensen gehoord in de praktijk. En dan kun je weten van, nou, hij heeft zijn werking gedaan en nou, of het is klaar. Ja. En bijvoorbeeld zeewater.
Ja, is dat ook een goede schoonmaakmiddel? Ik zou het bij God niet weten, maar ik zou er niet automatisch zout bij doen. Omdat het zout ook... Kijk, bij harde stenen is het niet zo'n punt. Ja. Want die zijn niet poreus. Maar als je wat zachtere stenen hebt, dan kan dat zout van het zeewater erin gaan zitten. Ja, en dan is het niet de bedoeling. Maar we hebben het nu over edelstenen. Maar er is nog iets waar jij heel erg blij van wordt. Ja. En volgens mij heeft dat met cijfertjes te maken. Ja, dat noemen we anders, hè? Ja, dat is een totaal ander iets. Maar dat klopt. Een edelstenen, is heel lang mijn eerste passie. Is nog steeds mijn eerste passie. En ik ben een paar jaar geleden... ben ik in de gelegenheid geweest om bij een kennis... die had een numeroloog uitgenodigd. En die gaf een numerologische duiding. En ik had er eigenlijk niet echt van gehoord... terwijl ik wel geïnteresseerd ben in dat soort zaken. En toen kreeg ik een numerologische duiding. En ik denk van, dat is eigenlijk hartstikke leuk. Daar wil ik wel meer van weten. En toen heb ik hem gevraagd, en dat was Gerrit Jansen als spiritueel numeroloog, gevraagd van, zou ik bij jou ook? En zou ik wat meer informatie mogen? En het lijkt me eigenlijk heel leuk. En numerologie is, eigenlijk is een van de methodes die wij mensen al heel lang geleden ontwikkeld hebben. Want wij mensen zijn eigenlijk altijd heel nieuwsgierig geweest. Naar wie ben ik eigenlijk of wie zijn wij en wie is de ander. En sommige mensen die hebben die informatie gezocht uit de sterren en de planeten. Dan noem je het astrologie. En weer anderen nemen het uit de tarotkaarten, de informatie. En de numerologen die nemen het uit de cijfers en de getallen. En het is oud, want de grondlegger van de numerologie, zoals ik hem geleerd heb, is Pythagoras. En dat verraste mij persoonlijk ook, want ik denk, Pythagoras is al heel lang geleden, maar is wel de grondlegger van de westerse numerologie. En wat ik zo frappant vind, is dat je uit zo beperkte informatie... Want ik hoef eigenlijk heel alleen maar kunt halen. Een geboortedatum te hebben van iemand en de geboortenamen. En je kunt een hele uitgebreide numerologische duiding doen. Je kunt kijken van wat is eigenlijk de bedoeling dat die persoon hier in dit leven komt doen. En wat kunnen daarin obstakels zijn en wat kan iemand daarin helpen. En je kunt van mensen, bijvoorbeeld ik heb wel eens jongere mensen gehad... waarvan bleek dat die ontzettend veel problemen op de middelbare school en lagere school. En dat was numerologisch helemaal te duiden. Dat die de energieën die ze meegekregen absoluut niet correspondeerden met wat hier op school eigenlijk nodig is. En je kunt mensen ook helder krijgen of dat wat ze aan werk uitvoeren, of dat ook wel passend is. Soms doen mensen omdat dat vanuit het gezin meegegeven is van, je kunt het beste dat gaan doen. Pa was dat, dus ik doe dat dus ook maar. Of zorg dat je maar geld verdient en ga absoluut niet de kunst in. Terwijl je juist de missie meegekregen hebt om heel creatief te zijn. En dan ga je vastlopen erin. En het verrast me. Je hebt voor Nicole heb je zo'n numerologische duiding gemaakt. Zonder nou het achterste van je tong te laten over Nicole naar buiten. Wat vertelt dit over Nicole? Wat het vertelt als ik naar naar je geboortedatum kijk, dan komt dat uit op het cijfer 9. En 9, dat staat voor iemand die eigenlijk graag informatie tot zich neemt en informatie graag ook door wil geven. Je bent iemand die van nature heel nieuwsgierig is. Maar je bent ook van nature iemand die eigenlijk al vanaf het begin dat je hier bent duidelijk maakt van ik weet het beter. Er zit ook een beetje een eigen gereidheid in van. Maar mensen met missie 9, die weten het ook vaak beter, want die oriënteren zich heel breed. Een brede belangstelling, maar niet om in de boeken te duiken en een taak te leren. Nee, je wilt het juist heel graag proefondervindelijk leren. Snuiven. Ja,
En dan wat je aan informatie opdoet, dat wil je dan ook heel graag doorgeven. Dus als je dan zo in elkaar zit, dan zou je kunnen zeggen van nou, jij zou best een goede coach kunnen worden. Of mensen in het vak wat je doet verder kunnen opleiden. Je hebt een brede belangstelling, dus je blijft je leven lang nieuwsgierig naar van alles en nog wat. Ik hou nooit op. Nee, je houdt nooit op. Nee. En nou heb je de missie 9, maar jouw geboortedag en je geboortemaand en je geboortejaar, die representeren ook een bepaald cijfer of getal. En dat maakt dat jij een unieke 9 bent. Okay. Want natuurlijk zijn er meerdere mensen die numerologisch een 9 hebben, maar die zijn niet hetzelfde als jij. Nee, ik denk dat er maar 1 is als mij. Nou, dat lijkt mij ook. Ik denk dat jij heel uniek erin bent. Maar die andere energieën, die hebben wel van invloed erop van hoe jij vorm geeft aan die missie om de coach te zijn of om de informatie door te geven. Ik vond het ook heel bijzonder. Wat Gemma nu vertelt, ik hoor echt wel heel erg jou daarin. Zo lang kennen wij elkaar niet. Nee. Maar ik hoor echt Nicole hierin, in deze omschrijving. Wat leuk. Ja. Dat vind ik dan wel heel bijzonder om dat zo te moeten. Jij bevestigt het natuurlijk, dus dat klopt dan. Maar ik zie Nicole ook zo op die manier. Ja, maar dat vind ik zelf ook het frappante. Als ik dan zo'n duiding bij iemand doe, dan denk ik van, ja, hoe kan het eigenlijk dat die informatie zo passend. Dat is, dus voor mij is het zelf ook elke keer een grote verrassing. Wat mooi. En daarom is het ook elke keer anders. En het is hartstikke leuk om mensen die informatie te geven. Ook om helder te krijgen van wat zijn jouw valkuilen en wat zou je wel goed kunnen benutten. En nou, al dat soort informatie meer. En we hebben in de duiding ook meer dan alleen maar gehad over zeg maar, de numerologische missie die je hebt gekozen in dit leven. Het lijkt zo simpel, hè? Dat je met je geboortedatum en met getallen je missie van het leven kunt bepalen. Want dat is wat jij zegt. Ja. En dat vind ik wel heel bijzonder. Dat je dat op die manier eigenlijk met een geboortedatum op een of andere manier versleuteld is als een soort van code die je eigenlijk moet ontrafelen. Want wat jij zegt, als je weet wat je missie is, dan ga je met volle passie door het leven. Dan fladder je door het leven. Ja, dan stroomt het. En als het niet is, dan stroopt het. Ja. En erin. Maar let wel, je missie is dus opgebouwd uit de cijfers of de informatie van je dag, maand en jaar. En die spelen ook een rol erin. Net zo goed als dat je het sterrenbeeld Ram, 1/12 van de mens heeft een Ram, maar niet iedereen is dezelfde Ram. En dat heeft weer te maken met anderen. Ja. En zo mag je het hier ook zien. Ja. Maar astrologie vind ik veel ingewikkelder. En het verrast me eerlijk gezegd elke keer weer dat je uit zo'n beperkte informatie die je krijgt van iemand zo breed iets kunt vertellen. Ja, en waar mensen dan hopelijk iets aan kunnen hebben. Dank je wel, Gemma, dat je dat voor mij gedaan hebt. Ja, heel graag gedaan. Maar jij zegt, je woont hier nog niet zo heel erg lang in Zeeuws-Vlaanderen? Nee, nog niet eens in mijn eigen huis. Dat wordt verbouwd. Nee. Je eigen huis wordt verbouwd? Ja. En dan daarna, als jouw eigen huis, waar staat jouw eigen huis? In Zuid-Zanden. In Zuid-Zanden. Oh, dat is natuurlijk niet heel ver. Het is een hele mooie plek en niet ver van deze studio vandaan. Nee. Ik vind het heel interessant. Ga jij nu ook bijvoorbeeld bij jou thuis een lezing geven of inderdaad numerologische duidingen doen of op locatie? Hoe moet ik dat zien? Wat zijn je plannen daarin? Nou, wat ik zelf heel leuk zou vinden is om hier ook numerologische duidingen te mogen geven aan mensen. Mm-hmm. En dat kan 1 op 1, maar dat kan ook met meerdere als dat zo is. Dat is 1 ding wat ik heel leuk vind om te doen, maar eigenlijk heb ik ook een wat bredere belangstelling voor andere dingen. Ik vind het ook heel leuk om mensen
bijvoorbeeld middels een workshop of zo te ondersteunen in hun proces van bewustwording. Ja. En op dit moment heb ik met Natasja van Deurzen een workshop vormgeven aan je droom gedaan aan een paar dames. Ja. Ja, en dat is ook erg leuk om te doen. Om mensen, kijk, wij mensen denken vaak dat wij of dat we heel veel kunnen beïnvloeden, of dat we niks. Maar eigenlijk kunnen we, en dat zijn we niet allemaal bewust, eigenlijk beïnvloeden we ons leven op hele subtiele manieren. En een van de dingen die we in de workshop vertelden, is dat gedachten en woorden zijn krachten. Ja. En dat zeg je dan zomaar. Maar dat is in de praktijk ook gebleken. Want ik heb dan wel zoiets van, ja, als ik zoiets zeg, wil ik het ook wel weten dat het kloppend is. Hè? Niet dat je zomaar even wat zweverig zegt. En in de vorige eeuw was er een Japanner, Emoto, en die heeft waterkristallen gefotografeerd. En die zag dat de kristalstructuur verschillend was. Er waren waterkristallen die waren heel harmonieus qua opbouw en er waren waterkristallen en die hadden een chaotische opbouw. En toen kwam hij erachter dat waar het water mee in aanraking was, dat van invloed was op de structuur van dat waterkristal. En naar aanleiding daarvan is er een experiment gedaan. En dat vond ik zo'n verrassend experiment. Het is heel simpel. Mag ik het vertellen? Ja, natuurlijk. Ja, graag. Ja, graag. Het is als volgt. Het is heel banaal. Je hebt 3 potjes, lege potjes. En die stop je in dezelfde afwasmachine, zodat duidelijk is dat ze hetzelfde chemische proces doorgemaakt hebben. Dat daar niet aan ligt. Je doet gekookte rijst, maakt niet uit welke rijst, je doet gekookte rijst. Die doe je in die 3 potjes. Dat vul je aan met water. Nou, dan doe je daar de deksel op en die zet je stevig vast. Dan is dat vol. En op elk potje plak je een etiket. En op dat etiket zet je een woord. Je zet een positief woord. Ja. Ik heb erop gezet liefdevol mededogen of zoiets. Ja. Je moet een negatief woord, haat. Ja. En een neutraal woord, geld. Nou, die potjes met die rijstwater, etiket erop, heb ik bij mij in de kelder gezet. En die hebben daar een tijd gestaan. En na verloop van tijd heb ik die eruit gehaald. En toen zag je dat ze een totaal andere waterkleur hebben. Ja. En die van elkaar te onderscheiden. Ja, je hebt de foto ook meegenomen. Die zien de kijkers nu ook in beeld. Oh, die zien hem ook in beeld. Die zien hem in beeld. En dan zie je inderdaad het verschil tussen het liefdevol mededogen en vooral de haat. Dus het tegenovergestelde, de positieve en de negatieve. Ik vind het echt schrikbarend, verrassend wat voor effect dat heeft. Ja, dat vond ik ook. Dat vond ik ook. En als je dan bedenkt dat wij mensen opgebouwd zijn uit 65-70% water. Ja. Weet je, dan kan het ook verklaren van... Ga eens naar wat wij tegen onszelf zeggen. Als jij alsmaar negatief over jezelf denkt... en denkt, ik kan het toch niet, of het lukt me toch niet... of ik ben niet goed genoeg, of whatever... nou, dan vul je eigenlijk je eigen watersysteem... met de kleur van... dat potje, dan verzuur je eigenlijk. Ja. En als je al tegen jezelf positief praat, dan krijg je een ander. Maar het maakt ook duidelijk van hoe kinderen... wat het effect is, dat kinderen uitgescholden worden. Of dan zeggen ze wel, schelden doet geen pijn. Nee, maar schelden heeft wel een ander effect. En dan denk je, dat zou je eigenlijk op school ook moeten duidelijk maken... wat voor effect dat kan hebben op mensen. Ja. We kunnen nog maar uren doorpraten. Ja, we kunnen uren doorpraten. Ja. Maar ik heb er alweer zoveel geleerd. Alleen maar van heel simpel, wat is numerologie, maar wat kan mijn geboortedatum mij vertellen? Ja. En de edelstenen? Uiteraard de edelstenen natuurlijk. Gemma, misschien zijn er mensen die er wel meer vragen over hebben. Ik heb sowieso natuurlijk wel meer vragen, maar dat komt wel. Jij hebt geen website, jij zit niet op Facebook.
Dus mensen kunnen jou niet vinden, denk ik, op die manier? Zo Ja, van... ik zit wel op Facebook. Oké. Dus maar daar doe ik verder niet Nee. veel. Maar ik doe niet verder aan veel aan social media. Nee. Dat, Mochten er mensen zijn die vragen hebben, dan kunnen ze... Wij zitten wel namelijk heel veel op social media. Dan sturen ze ons maar een berichtje Ja, en dan zullen prima. we zorgen dat we Ja, met jou in welkom. contact komen. ja, Lijkt me heel erg. leuk. Ja, ik heb echt weer heel veel geleerd Ik vanavond. Ja. Ik ben sta versteld van hoeveel kleine dingen, hele kleine subtiele veranderingen je kunt zien in edelstenen en in je leven en numerologie. Dankjewel Gemma Ja. dat jij hier aanwezig bent. Ik wil de kijkers bedanken voor het kijken en ik hoop dat jullie hier ook net zoals wij erg enthousiast over worden en verder op zoek gaan naar meer informatie. Ja, en jullie Dank jullie wel. wel. Dankjewel Gemma.